Hoezo, ben jij Roxy? Ja, ik wilde het vertellen aan Leon, maar ik kon het niet. Vandaag heb ik afscheid... Nee, niet ik. Roxy nam afscheid van hem. Voor altijd. Ik kan het nauwelijks geloven. Ik kan het ook niet geloven. Ik snap niet eens wat ik wilde bereiken. Ik wou dicht bij hem zijn en ondertussen duwde ik hem zelf weg. Leon is nu heel kwaad op je. Misschien dat je hem over een tijdje, als hij rustiger naar je kan luisteren, kan uitleggen wat je bezielde. En als ik nooit meer een lied met hem kan zingen? Nee, daar moet je niet aan denken. Hoe kan ik daar niet aan denken, Federico? Ik kan nergens anders aan denken. Lo puedes lograr, prueba imaginar. Hou hoop dat je het kunt uitpraten en dan komt het goed. Je bent een lieve schat, jij. Bedankt, echt waar. Jij bent ook een schat. Snap je dat al die domme dingen die ik heb uitgehaald, dat was alleen maar om hem niet te verliezen. Dat weet ik. En ik weet ook dat je het niet met kwade bedoelingen hebt gedaan. Nee. Je moet hoop houden. Maar nu eerst moet je lekker gaan slapen, oké? Okay? Welterusten. Tot morgen.